Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Brecht Koedoder. In dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over de Genade Kerk Bonaire. We beginnen onze uitzending met mevrouw Esther Meijer-Stedny van CBS. CBS is bezig met een nationale rekeningsenquête op de PES-eilanden. Het CBS berekent de economische groei met behulp van het bruto binnenlandse product, BBP. Oké, dank u wel. We zijn inderdaad begonnen weer met de Nationale Rekening-enquête. Wij doen dit onderzoek eigenlijk elk jaar. Dit jaar gaat het over de cijfers van 2017, de jaarcijfers, jaarverslagen van bedrijven. En daarmee gaan we eind van het jaar een BBP-cijfer publiceren, het bruto binnenlands product. En dat cijfer geeft aan hoe de economie zich heeft ontwikkeld op Bonaire. Wij doen het onderzoek voor de 3 eilanden Bonaire, Saba en Sint-Eustatius, maar ja, in dit geval hebben we het over Bonaire. Wij hebben een steekproef getrokken uit bedrijven op Bonaire. En het gaat om NV's, BV's en eenmanszaken. Het gaat nu om ongeveer 1750 bedrijven die een brief hebben ontvangen, of ze gaan het ontvangen deze week, in de loop van de week. En in de brief krijgen ze uitleg van waar gaat het onderzoek over. En dan krijgen ze ook inloggegevens om online de enquête in te vullen. Elk jaar weer proberen we bedrijven aan te moedigen, ondernemers aan te moedigen om mee te doen. Het is heel belangrijk, want op die manier kunnen we ook een vergelijking maken tussen wat er is gebeurd in 2016 in vergelijking met 2015. Dit jaar wat er is gebeurd in 2017 in vergelijking met 2016. Waarom 2017? We zijn nu in het jaar 2019. Waarom lopen we achter tussen aanhalingstekens? Wij gebruiken de jaarverslagen, of we weten dat bedrijven nu zo ongeveer klaar moeten zijn met hun jaarverslag. En dan spelen we daarin. Dus dan weten we dat de economische cijfers beschikbaar zijn. Dus vandaar dat we het nu hebben ook over het jaar 2007. Vorig jaar hebben wij dus het onderzoek afgerond, 2016. En bleek dat de economie van Bonaire had gegroeid met 2,2% in 2016 in vergelijking met 2015. Deze cijfers zijn belangrijk voor de overheid, beleidsmakers, voor ondernemers die op Bonaire een bedrijf willen beginnen, voor investeerders die zich hier willen vestigen. Het geeft wel een beeld van hoe het met de economie gaat. We publiceren niet alleen het BBP-cijfer, maar om te kunnen vergelijken met andere landen publiceren we ook BBP per capita, dus per hoofd van de bevolking. En dat maakt het mogelijk dat je BBP-cijfers met elkaar kunt vergelijken. Bedrijven, ondernemers die hulp nodig hebben bij het invullen van de enquête of die meer informatie willen, kunnen bij ons langskomen. Hier op het CBS-kantoor, Cayo Bernador de Brood nummer 67. Wij zijn ook telefonisch bereikbaar, 717-7686. Je kunnen ons ten alle tijde benaderen voor informatie of voor hulp. Wij hebben ook een Facebookpagina, Statistics Caribbean Netherlands, in het Engels. Daar publiceren we ook leuke feitjes, statistiek op een leuke manier. We geven informatie over onze onderzoeken. En we hebben ook via de website cbs.nl/Caribisch Nederland. Daar verschijnen ook allerlei nieuwsberichten die over Caribisch Nederland gaan. Robbie Bekelboom van het Oranje Partij Frente Sociaal Progressieve hebben afgelopen week een brief overhandigd aan de minister en staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties met wat betreft het gebruik van medicinale cannabis op Bonaire. We hebben recentelijk, Renny Winkelaar en ik, Renny is voorzitter van de partij, ik ben politiek leider van de Frente Sociaal Progressivo, hebben een brief overhandigd aan de minister en de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken. Daarin hebben we uitgebreid de punt van medicinale cannabis naar voren gebracht. Wij vinden dat Bonaire alternatieven moeten zoeken voor hun economie, maar ook voor de belastingcenten die wij hier nodig hebben. Nederland wil niet horen van het verhogen van de vrije uitkering. Bonaire moet naar nieuwe methodes, nieuwe producten zoeken om zijn economie aan de praat te houden, of misschien zelfs additionele middelen in onze economie te brengen. En het verbouwen, het kweken
en het exporteren van medicinale cannabis is een goede product. We hebben hier een zee aan gezuiverd afvalwater. We hebben een goede zon, een prima klimaat, dat we dat product kunnen verbouwen. Nederland heeft veel kennis en onze vraag aan de staatssecretaris en de minister is, kijk even, maak een plannetje, maak een onderzoek, laat ons weten als Frente Sociaal Progressivo lees Bonaire, waar dat staan we voor, laat ons weten wat de mogelijkheden zijn om dat product, natuurproduct, die precies past in de straatje van Bonaire als een natuurlijke bestemming. De milieu van Bonaire en de natuur van Bonaire staat hoog geschreven in het buitenland. En dat willen we dus allemaal proberen via de Nederlandse regering om te kijken wat de mogelijkheden zijn. Ook de wettechnische kant van het verbouwen en exporteren van cannabis. NOS-TV in samenwerking met de Red Palm Village hadden een gezellig diner met de heer Leo Dijkgraaf en Corianne Hogerheide van Brunch & Bubbles, een informatief kook- en praatprogramma. Nou, dat komt eigenlijk omdat Corianne, die had een brief geschreven dat hij nu als kok definitief naar Bonaire wilde komen. En toen las ik in zijn cv dat hij 130 kookprogramma's gemaakt had voor de Zeelse omroep. Ik dacht, die man moet ik hebben, of dat kan koken of niet. Dat is een televisieman. En ik heb natuurlijk mijn leven lang televisie gemaakt. Bij allerlei bedrijven, maar het meeste bij Endemol, ook voor publieke omroepen. Dus daar ligt mijn hart eigenlijk ook nog steeds. Dan denk ik, oké, daar gaan we samen. Hij gaat koken, ik ga babbelen. Met hem kan ik het voor elkaar krijgen. Dus ja, dat was eigenlijk heel het idee. We hebben nu 5 afleveringen gehad. Ja, het leuke is wel, je hebt natuurlijk sowieso de uitzending op NOS TV. Dat zijn de mensen die gaan volgen. Alleen daar weten we niet de cijfers van. We hebben niet kijkcijfers zoals in Nederland, zeg maar. Dus daar moeten we een beetje vertrouwen. Maar ik hoor heel veel mensen die wel kijken, absoluut. Maar dan wordt het natuurlijk ook uitgezonden op www.brunchandbabbels.nl. En die blijven, dat is een soort YouTube-channel eigenlijk, die jullie ook gebruiken, die wij delen met elkaar. Met het gevolg dat heel veel mensen, ja, dus aflevering 1 is nu meer dan 2000 keer bekeken. En 2 en 3, ik weet het niet alles zijn, maar die worden dus, als mensen nu bij aflevering 4 gaan kijken, dan worden ze nieuwsgierig, willen ze 3, 2 en 1 ook nog een keer zien. Dus dit is een ding wat blijft gewoon. En dat is toch de nieuwe manier van televisie, denk ik. Ik vond het item met de lionfish vond ik een heel mooi item. Ik vond de make-overs die we gehad hebben mooi. Al die dierenorganisaties die echt zulke bijzondere dingen doen voor dieren. Een programma zoals wij nu met elkaar maken, dan zou je een crew hebben die is 2 keer zo groot. Want dan heb je bij wijze van spreken een regisseur en daarnaast de regisseur de regieassistent. Die zegt van tevoren al tegen de camera, let op, straks camera 2, camera 3 en hoeft de regisseur alleen maar te kiezen. Nee, maar je komt aan een crew, wij doen nu met we doen met 5 mensen, bij de Nederlanders zijn er 15. En jullie doen het met elkaar en ik moet zeggen, als ik de ontwikkeling al zie van aflevering 1 naar aflevering 5, dat geldt net zo goed ook voor ons. Wij moeten ook groeien. Als ik nu aflevering 1 terugzie, dan zeg ik heel vaak, ja, weet je wel. En hij zegt, lekker, weet je. Dus wij corrigeren ons ook, maar jullie corrigeren zelf ook. En ik zie ook in de montage, nu de montage, dan is Erwin aan het monteren en dan komen wij, is eigenlijk al goed. Je kan niet jong genoeg leren eigenlijk. Ik heb ooit een keer met jullie directie gesproken en ik heb altijd gezegd, goh, ik word nu bijna 67, mijn leven lang tv gemaakt. Ik zou het eer vinden, en daar ben ik nu een beetje mee bezig, om gewoon jonge mensen eigenlijk die van het vak houden, ook te helpen om het nog beter en nog mooier te maken. En ik denk dat wat mij betreft is Brunch & Bubbles pas het begin. Ja, het kan snel gaan, hè. Nou, bij de sollicitatie had ik wel een beetje laten doorschemeren dat ik het wel leuk vond. En Leo had gezegd van, goh, misschien kunnen we in de toekomst dan een televisieprogramma maken. Want ik zag op je cv dat je televisie had gedaan inderdaad. Want ik had dan gevraagd van, goh, waarom ben ik aangenomen? Wat voor restaurant sprong eruit? Ja, ik heb helemaal niet naar het restaurant gekeken, ik heb alleen maar naar televisie gekeken. Dus dat is inderdaad snel gegaan. Maar ik dacht eigenlijk naar Bonaire, een beetje lekker koken, een beetje in het zonnetje zitten. En zo zet je in een televisieprogramma inderdaad. En dan heb je toch weer stiekem druk. Maar wel leuk. Ja, enthousiaste mensen, hartstikke leuk. En natuurlijk bijzondere mensen van Bonaire. Het is eigenlijk leuk om ook achter de scherm te kijken. Dat is weer flamingo's. Dan kom je toch, 's ochtends om 6:30 mag ik mee. En normaal, toeristen mogen er niet komen. En ik kom daar weer. Dus dat is het leuke van zo'n
van zo'n televisieprogramma. Dat je achter de schermen komt en de deuren gaan open voor je. Ja, ik heb natuurlijk Angeliet en daar ga ik wel eens op om de koffie. En dan is er een spraakwaterval en dan zegt ze, je moet dit gebruiken, je moet dat gebruiken. En dan probeer ik een beetje een mix te maken met producten van mijn eigen gerechten. En natuurlijk de gasten die komen, nemen het soms ook iets mee of met een thema. Ik ga morgen koken met grote kip van de Kippie. En dat wordt een beetje een combinatie inderdaad tussen Bonaire en Nederland en mijn idee. En dat is wel leuk. Om het Bonaireaanse cultuur meer te betrekken op de Pelikaanschool hebben instanties 120 vliegergeraamtes als cadeau gegeven en hen leren maken en versieren van de vliegers. Voor de meeste kinderen was deze evenement een nieuwe ervaring. Ja, vandaag is de Pelikaanschool hier op dit veld. Omdat we zijn met dit project begonnen omdat wij de Bonaireaanse cultuur meer willen, in de school willen betrekken. Ja, onze school is een gemêleerde school. We hebben verschillende kinderen van verschillende nationaliteiten hier. En het is toch wel mooi dat ze meer ook iets leren over de Bonaireaanse cultuur. En daar hoort het vliegeren bij in deze tijd. Natuurlijk kan je dit project niet in je eentje doen. Er zijn verschillende instanties die ons daarin hebben geholpen. Namelijk Cruzada. Cruzada heeft ons 120 vliegergeraamtes cadeau gegeven. Dan konden de kinderen hiermee deze beplakken. En Jong Bonaire is heel essentieel geweest in dit project. Omdat zij de kinderen hebben de vliegers leren maken. Groep 7 en 8 hebben van scratch een vlieger leren maken en beplakt. En groep 5 en 6 hebben zij, Jong Bonaire heeft hen geleerd om deze te beplakken. Dus vandaag zijn we hier met de kinderen om die vliegers uit te proberen. En Jong Bonaire is er ook om ze dat even aan te leren. Vliegeren is niet makkelijk. Het is net zeilen. Dus het is een kwestie van oefenen, hè? Een oefenbare kunst. Groep 1 tot 4 die hebben een capo gemaakt. Dat hoort ook bij de Bonaireaanse cultuur. Voor de kleine kinderen die nog geen vliegers kunnen maken. Dan maken zij een papieren versie, een papieren vlieger. En daarmee gaan ze vliegeren. Die zijn ook heel mooi geworden. En daarmee zijn ze op school nu aan het vliegeren. Welke materialen zijn hier voor de vliegers allemaal gebruikt? Nou, voor de grote vliegers hebben wij ook hele goede samenwerking gehad van Carpinteria Marchena. Die al het hout, al die stokjes hebben gesneden voor de kinderen. Dus je hebt hout nodig, je hebt vliegerpapier nodig, je hebt touw nodig. En ook nog een staart van stof. Ja, dus dat is dan voor de grote vliegers. En voor de kleine vliegers gebruik je karton, dus papier. En ook een staart van kreppapier. Ja. En de kinderen hebben ze echt heel mooi versierd, want elke vlieger is ook weer anders. Er zijn verschillende vormen vliegers, maar elke vlieger is ook weer anders qua hoe ze het gemaakt hebben. Wij gaan nu naar reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. De leerlingen van MBO HZ2 2.2 gaan op uitwisselingen naar Curaçao. Om deze schoolreis te bekostigen richten de leerlingen een fundraising in. Leraar Elton Johnson vertelt meer. Ik sta hier voor klas HZ2 2.2. Ze gaan dit weekend op studiereis naar Curaçao. Daarvoor hebben ze heel veel fundraisings georganiseerd. En ze hebben ongeveer een bedrag van $12.000 opgehaald. Op zich een hele goede prestatie. Dat is niet voor niks gekomen. Ze hebben ontbijtjes georganiseerd, allerlei andere activiteiten. Ik zie alleen maar lachende gezichten, dus dat is goed. Op Curaçao gaan ze verschillende instanties bezoeken, verschillende scholen. En ze gaan kijken hoe ze hun toekomst verder kunnen vormgeven. We zullen voor een totaal van 10 dagen bij ons weg zijn. We zullen ze missen, denk ik, op het schoolterrein. Want het is gewoon een hele fijne groep om te zien. Ik wil ook even een woordje richten aan de heren, speciaal de heren. Jullie weten hoe ik erin sta. Ik vertrouw op jullie, gedrag je en maak er het beste van. Er zijn verschillende vervolgmogelijkheden voor deze groep. Ze kunnen bij ons blijven voor een studie op niveau 3. Graag houden we ze natuurlijk. Ze kunnen een vervolgstudie doen bij Fundación Mariadaal.
Ze kunnen aan het werk of ze kunnen op onze dochtereilanden ook verder kijken van wat de mogelijkheden zijn. 100% is altijd wat we willen. Ik heb eerlijk gezegd geen goed zicht op deze groep wat betreft prestaties. Maar ik denk dat we iedereen over de eindstreep kunnen halen. Bonaire ontvangt een nieuwe Nederlandstalige kerk. We spreken met de oprichter van Genade Kerk Bonaire, spreker Adriaan Goedegeburen. Ja, ik ben Adriaan inderdaad. Ik woon al 8 jaar op Bonaire, bijna 8 jaar. Ik werk bij... ik heb een groentekwekerij opgezet, die heet Bontera. Ik heb het hier goed naar mijn zin op Bonaire. En ik ben iemand die graag andere mensen bemoedigt, die altijd klaar staat om andere mensen te helpen. Dat is ook een van mijn drijfveren in mijn leven, om altijd voor een ander klaar te staan. En dat is in het kort Adriaan. Je gaat met een kerk beginnen in het Nederlands. Ja. Vertel ons een beetje over deze idee. Ja, het is eigenlijk een tijdje geleden begonnen. In mijn omgeving hoorde ik eigenlijk altijd al geluiden van mensen om me heen, vrienden, kennissen. Van het zou fijn zijn als er een Nederlandstalige kerk gestart wordt op Bonaire. Ik zelf ben de afgelopen 7, 8 jaar naar een Papiamenstalige kerk gegaan. En samen met de pastor ben ik eigenlijk het idee gaan uitwerken om een Nederlandstalige kerk te beginnen. En van daaruit is het plan ontstaan. Die begint hier aanstaande zondag, de Paaszondag. En het is in het gebouw hier achter ons, Cara Italia nummer 1. Wat ik belangrijk vind is dat in deze kerk, in deze dienst, dat de liefde en de genade van God echt centraal staat. Ik vind het ook belangrijk dat het een kerk wordt als een soort familie, waar echt inderdaad iedereen welkom is. Het is ook een kerk waar wij zondagsschool aanbieden, voor de leeftijd van 4 tot 12 jaar. Dus waar kinderen op een eenvoudige manier geleerd worden wie Jezus is, wie Jezus voor hen wil zijn. Wordt het eenmalig of blijf je langer bij de kerk? Nee, de bedoeling is dat ik hier elke zondag ga spreken. Het is dan elke zondag van 5 uur 's middags tot 5:15. Ik zie ook hier, je hebt plantage Bontera. Ja. Van plantage tot een spreker in de kerk. Hoe moet ik dat zien? Je kan eigenlijk wel veel ervan, hoe zeg ik dat? Veel voorbeelden kun je eruit leren. Ik ben zelf kweker inderdaad, ik kweek planten. Ik begin met zaaien. En planten moet je aandacht geven, anders groeit het niet. Plant heeft water nodig, voeding, zonlicht. En zo is het eigenlijk ook in het geestelijk leven. Als je in het geestelijk leven geen geestelijke voeding krijgt, dan groei je ook niet. En daarom vind ik het inderdaad ook belangrijk dat elke zondag hier het woord van God verkondigd wordt. Dus dat de liefde en Gods genade echt centraal mag staan voor iedereen. Dat doe ik samen met pastor Brunk. Ik begin nu voor het eerst eigenlijk in de kerk te spreken. In het verleden heb ik wel gesproken in de gevangenissen, vrijwilligerswerk dan, in Breda in Nederland. Maar ik ga nu voor het eerst spreken in de kerk. Dus pastor Brunk die staat me daarbij bij en die helpt mij erin. Ja. Oké, laten we even toch met pastor Brunk een paar vragen. Pastor Brunk, wie is pastor Brunk? Ik ben een man die van God houdt, Jezus houdt. En ik ben heel blij dat nu een kerkdienst gaat beginnen, een Nederlands sprekende kerkdienst, waar de hele bevolking van Bonaire is welkom. En vooral degenen die een kerk zoeken die Nederlands sprekende is, dan kunnen ze zeg maar bijwonen en meemaken, ervaren. Vond je een behoefte hieraan? Ja, zeker. En als ik sprak met Adriaan en je kijkt om je heen, je ziet dat 2000 Nederlanders zijn hier op Bonaire. Dus ik dacht van nou, het is toch een hele grote groep. En Jezus is voor iedereen. Amen. Weet je, dus vandaar. We dachten nou mooi. We kunnen ook een kerkdienst voor Nederlands sprekende mensen zeg maar starten. En Adriaan heeft de gave van prediken en ik weet zeker als ze komen zondag, ze gaan een geweldige boodschap horen van bemoediging en voor hun leven. Belangrijk vind, en daar had ik het met pastor ook over, dat tijdens onze diensten staan niet ikzelf centraal of pastor Brunk staat centraal, maar Gods liefde moet echt centraal staan. Gods genade, wat God voor ons wil zijn, wie God voor jou wil zijn. En dat vind ik het belangrijkste. Dus bij deze wil ik jullie van harte uitnodigen om aanstaande zondag hier vanaf 5 uur tot 5:15 aanwezig te zijn bij deze dienst.
stiefvader die broertjes doodsloeg wil nu TBS voor het te laat is. De inmiddels 21-jarige Gabriel M. staat weer voor de rechter. Hij kreeg vorig jaar juli 15 jaar cel en TBS met dwangverpleging voor het doodslaan van Peuter Etienne 3 en kleuter Richandro 5. Advocaat Delali Sagbetsi vertelt meer. Het is een jonge jongen, dus een brein dat nu nog gevormd kan worden. En als je daar dus mee wacht met het behandelen, dan wordt het steeds moeilijker om dat aan te laten slaan. En wat voorop moet staan is dat hij vrijkomt. Er staat geen levenslang op dit delict, dus wat voorop staat is dat hij vrijkomt. En dan is eigenlijk de keus, gaan we hem nu behandelen en komt hij vrij met een zo klein mogelijk risico op herhaling, of wachten we 10 jaar en met het risico dat de behandeling niet meer aanslaat. Aruba heeft geen TBS-kliniek of behandelingsmogelijkheden. Ja. Hoe moet dat dan? De cliënt zal voor behandeling wel naar Nederland moeten. Dat is nu binnen het Koninkrijk de enige plek waar er TBS-klinieken zijn. Dus ik zal ook aan het Hof vragen inderdaad om te bepalen dat de cliënt naar Nederland moet. En is het aan Nederland om dat natuurlijk te accepteren. Ja, maar dat betekent, wie gaat er dan voor betalen? Gaat Nederland dan voor betalen of Aruba? Nederland die heeft al vaker gezegd in vergelijkbare gevallen van wij gaan de kosten niet dragen. En of het land Aruba de kosten gaat dragen is nog maar de vraag. Maar we zullen eerst zover moeten zijn dat de rechter zegt van hij moet naar Nederland. En dan is het zaak wie gaat de kosten hiervoor dragen. De politie gaat 17 keer langs bij een gezin, zien dat er kinderen zijn en ook toen is niet ingegrepen. Dus dan is het blijkbaar heel erg onstabiel als er 17 keer hulp van de politie nodig is en die sussen dan en die gaan weer weg. Vind je dat de instanties in die zin hebben gefaald? Het is geen tijd om met vingers te wijzen, maar het is wel echt tijd dat we gaan kijken van goh, wat klopt er nou niet? Wat zit er mis in het systeem dat er zoveel aanwijzingen kunnen zijn dat er iets mis is met deze kinderen, dat de kinderen niet veilig zijn en dat er niet wordt opgetreden. Dus als het je taak is en je doelstelling om voor kinderen te zorgen en dat is in het geheel niet gebeurd, dan zou je eigenlijk wel kunnen zeggen van de instanties hebben hierin gefaald. Je bent advocaat in strafzaken, maar ook in familiezaken. Hoe gaat dat dan in Nederland? Wat is het verschil als je kijkt naar deze zaak en de zaken die je in Nederland hebt gedaan? Het belangrijkste verschil denk ik is dat in Nederland zodra een politieagent langskomt en er is sprake van geweld of voor huiselijk geweld, dan treden er heel veel protocollen in werking. Denk je dat als Aruba zo'n systeem had gehad dat de kinderen gered hadden kunnen worden? Ik vind dat een heel moeilijke vraag, of de kinderen gered hadden kunnen worden als er een systeem was. Maar ik heb in een andere zaak meegemaakt dat een ouder geweld had toegepast op een andere ouder dat dodelijk had kunnen zijn. Dus dat is een parallel met deze zaak, want hier werd een ouder neergestoken. En die andere ouder heeft toen meteen een contactverbod opgelegd gekregen. Die mocht die kinderen niet meer zien zonder begeleiding. Die heeft zelfs de kinderen de hele periode niet gezien. En dan bied je de kinderen natuurlijk wel bescherming. En het is ontzettend traumatisch als je opeens een ouder moet missen. Maar dan is de veiligheid even belangrijker. En ik denk dat als er zo'n systeem was geweest, dat wel de veiligheid beter had kunnen worden gewaarborgd. En voorkomen, je kan niks voorkomen, maar het had wel de kans het zo klein mogelijk kunnen worden gemaakt. Gevangenen worden tijdelijk in containers opgesloten. Minister Cornelis de Wever van Justitie in Sint Maarten heeft akkoord bereikt met de Nederlandse minister Sander Dekker, rechtsbescherming, om 16 containercellen uit Bonaire te verschepen naar Sint Maarten. Caribisch Netwerk heeft het volgende. St. Martin has to continue with the improvements at the prison. That's already on track. All the preparation has been made for that. Financing has been budgeted for it as well, so we just have to execute that part. The second part is increasing the detention capacity. We've asked Minister Dekker for the containers that they used in Bonaire and if they can be sent to St. Martin. So we have started that conversation. Now the assessment needs to be done. Where do we store them? Once they're here, and make sure that the platform, the groundwork is all in place because we are heading into a hurricane season, and it's important that we can't just put containers there and have them blown away. God forbid another hurricane comes, but that the infrastructure to accommodate them is also prepared. So that is the other part that we're looking at. And then finally, the possibility of building a new prison, which is according to the Plan van Aanpak or the Plan of Action, that we can get assistance and work together to achieve that in 3 to 5 years. So there is coming a total new prison here? That is part of the plan, according to the Plan van Aanpak or the Plan of Action. So it is something that we're working towards. We've already had discussions with some contractors and some organizations to set up the terms of reference for this. So we're definitely continuing on that trajectory. De huidige situatie op Sint Maarten is inderdaad zo dat als een jeugdige gevangene veroordeeld wordt,
door de rechter dat hij niet naar de gevangenis kan. Want er is geen jeugdgevangenis op dit moment. Daarom ben ik ook blij om te zien dat het Miss Lali Center waarschijnlijk deze zomer, juni al open gaat. En in ieder geval plek biedt voor 10 tot 15 jeugdige delinquenten. Omdat je hebt natuurlijk liefst helemaal geen jeugdigen in een gevangenis. Hè. Dus als je het kunt doen met een taakstraf of met een enkelband, dan heeft dat echt zo zijn voordelen. Nou, maar soms zitten er ook echt wel zware jongens bij. Ja, die wil je dan toch het liefst even binnenhalen. Dat kan nu niet, gebeurt nu ook niet. Is denk ik ook voor veel mensen op Sint Maarten een doorn in het oog. En daarom blij om te zien dat de jeugdgevangenis echt op het punt van openstaan gaat. Nou, Nederland heeft het eerste jaar de opvang verzorgd voor 20 tot 30 gevangenen uit Sint Maarten. Die kosten hebben we ook op ons genomen. Maar we hebben ook met Sint Maarten de afspraak gemaakt dat met ingang van 1 oktober of 1 november van het afgelopen jaar, dat Sint Maarten die kosten weer voor zich gaat dragen. Dus er is ook echt een reden voor Sint Maarten om ervoor te zorgen dat Point Blanche, de gevangenis, zo snel mogelijk weer vol up and running wordt. Zodat bovenop de 70 gevangenen die er nu zitten, we de capaciteit daar kunnen uitbreiden naar 80, misschien wel 90 of 100. Zodat er ook ruimte bestaat voor die 20, 25 die we nu nog in Nederland hebben zitten om terug te komen naar Sint Maarten. Dat is voor iedereen het beste, ook voor die gevangenen, want dan zitten ze dichter bij hun familie en kunnen ze ook beter werken aan een resocialisatie. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedoder. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.